seconden andermaal. De rest die kijkt, die zit elkaar aan te kijken van wie doet het? Nou, niemand doet het. Kirsten Wild gaat naar 12 seconden. 12 seconden. Kirsten Wild. En het is nu Marianne Vos die hier ook komt. Marianne Vos komt uit het hok. Marianne Vos komt uit het hok. Komt op 12 seconden van Kirsten Wild. Spanning is te snijden op dit moment. Ja, Wild van links naar rechts over het rechtstreek. Marianne Vos slaat dichterbij in het geel van Energiewacht. Meneer, wilt u eerst van de kant van u wel? Een beetje beweging hebben. Ja, gaan we kijken hoe het in elkaar zit. Maar we eens gaan zien dat Kirsten Wild nog steeds aan de leiding is. Kijk, doet dat helemaal alleen. Maar daar komt wel op. Hier is ze. De mounting. Kirsten Wild. Jawel. Allemaal. En hier, Ina Jacobs in de berg op 2. Marianne Vos op 3. Dan is het daar in mijn waarneming. Op de 4e stek Judith Arnsen. Voor Ellen van Dijk. Maar de mounting. Ja. Kirsten Wild pakt hier de overwinning. De dame uit Almelo.